Na een spannende week voor alle kinderen zette Sinterklaas zaterdag voet aan wal in Nederland. En vlak voor de traditionele intocht op zondag was er natuurlijk één prangende vraag voor de Goedheiligman. Hoe is het nu met u? Nou, goed hoor. Ja, ik heb mijn staf bij en dan komt het allemaal goed. Hè. Dan loop ik weer heel kwiek. Want hoe lang bent u onderweg geweest van Spanje naar Nederland? Nou ja, dat weet ik dus niet helemaal precies. Want ik heb natuurlijk een tijdje geslapen. Maar ik voel me nu wel heel fit. Hè. Dus, want hoofdpiet dacht natuurlijk dat ik niet fit was. Nou, dat was niet helemaal zo. Maar ik moet zeggen, ik heb wel heerlijk geslapen onderweg. We zijn ook een beetje omgevaren, heb ik begrepen. Hè. Dus ook de Venraidse-kinderen hebben natuurlijk geholpen met de bruggen openen. Hè. Dat was wel heel fijn dat heel veel kinderen ervoor gezorgd hebben dat we hier toch op tijd in Nederland zijn aangekomen. En dat de Sint goed uitgerust was, dat was duidelijk. Als een razende roeland trok de tocht door het centrum naar de Grote Markt. Goeiedag, hallo. Hoe is het? Wat heb jij een mooie pietenmuts op? Ook op het plein is weer van alles te doen. Hè. Er zijn danspieten, er is een podium. De 23e en de 30 november zijn er in de middag pieten in het dorp. Hou dan rekening met de agenda hebben we ongeveer tussen 2 en 4 daarvoor gereserveerd. Want we moeten alles goed plannen. Dan volgende week tijdens de gewone koopzondag maken we er een hele mooie Sinterklaas koopzondag van. Samen met Sint-Nicolaas-gilde. Er is een speurtocht. Er kan gedanst worden. Er kan gezongen worden. Nou, dus ik hoop jullie volgende week zondag ook allemaal tussen 12:30 en ongeveer 4:30 te ontmoeten in het dorp van Venray. Wat is er ook nog een Pietenhuis of een Sinterklaashuis hier? Voor het volgende week, als ik even moe ben, hè, maar ja, ik verwacht, omdat ik zo goed geslapen heb, dat wel mee zou vallen. Dan kan ik altijd nog even bij Vivara gaan zitten in de Grote Straat. Dus daar staan wat Pietenhuisjes, daar staat een stoel. Dan kan ik even rustig mijn boek bekijken. Dus nee, dat is ook goed georganiseerd, ja. Ik denk vooral voor de Pieten dat het wel fijn is dat er een Pietenhuis is, want met die fietsen, sleutels al gevonden? Ja, we hebben heel veel sleutels alweer gevonden. We zijn nog steeds wel aan het zoeken, maar de meeste zijn er weer gelukkig. Maar vanuit het Pietenhuis zou het ook wandelend kunnen, toch? Ja, zeker. We kunnen ook gewoon lopen. En ja. de stap. Hebben we ook nog. En de Stap hebben we ook nog gezien. Nou, dat gaat helemaal goed komen. Waar kijk jij het meest naar uit, Piet? Naar alle kindjes. Dat is toch altijd het leukste. En jij, Piet? Ik ook. Daar gaan we voor. Zonder kinderen is er geen feest. En ook goed op de staf letten dit jaar? Die houden we echt goed in de gaten. Dus die moeten we niet kwijtraken. En die moet goed gewoon alles... Nee, dat komt helemaal goed. En Sinterklaas, waar kijkt u zelf nog het meest naar uit? Nou ja, kijk, ik vind het gewoon schitterend om de komende weken in Venray, maar ook in andere dorpen de kinderen te voorzien van cadeautjes, van een snoepje. Het is gewoon een schitterend feest. En ik vind vooral het samen zijn, ook in deze tijd, is toch heel belangrijk. Dat we met elkaar de verbinding houden. En ik denk dat het Sinterklaasfeest daar in ieder geval bij bijdraagt. Dus dat is voor mij het grotere doel van Sinterklaas.